Mag ik u even storen? Ja, geeft niets. Want u bent onderweg, net zoals wij. Ja, Ik zal me even netjes voorstellen. Bas van der Zwaan, handhouder. L1, programma Onderweg, Limburgse Omroep. Ja. Bent u ook Limburgers? Nee, nee. Waar komt u vandaan als ik vragen mag? Aalten. Achterhoek, Achterhoek. bij Winterswijk. Wanneer vertrokken? Vorige week maandag. Maar niet vanuit Winterswijk, vanuit Doetinchem. En waarom vanuit Doetinchem en niet vanuit Winterswijk? Het Pieterpad loopt bij Doetinchem. Niet in Doetinchem, maar bij Doetinchem. En dat loopt hier ook. Dus, En dat was eigenlijk het idee, het Pieterpad lopen? ja. Met aanhanger? Met aanhanger. Ja, maar zo kan het. We hebben het ook met de rugzak geprobeerd. Mij lukt dat nog wel, haar wat minder. Maar met aanhanger kunnen we het Je samen zit doen. voor 2 personen op. En een tent. Een tent, maar ook spulletjes om te koken bijvoorbeeld? Ja. Ook nog? Slaapzak, matjes. Dus als u de hele dag heeft gelopen, De hele dag. En 3 uur zijn we meestal wel op de plek van bestemming. Dus dus u bouwt echt wel de rustcomponent in. ja, nee, dat doen we zeker. Maar u zegt, we hebben het eerst met de rugzak geprobeerd, maar Ja, op een gegeven moment... In het aanlooptraject. Hè. Je begint natuurlijk niet Oefent eerst. zo Pardon? Pieter. Je oefent eerst. Ja, heel verstandig. Ja. Maar bent u geoefende wandelaars wel? Of is dit een soort van idee wat heel lang heeft geborreld? Een beetje geoefend wel. Niet hele fanatieke. We hebben in het verleden wel eens wandelvakanties gedaan. En de laatste 2 jaar wandelen wij veel in vakantie. En dan vaak toch van plaats naar plaats. En wat is voor u de grootste aantrekkingskracht in dat wandelen? Ik noem het reizen. Het is het van plaats naar plaats gaan te voet. Sommige mensen lopen het Pieterpad ook, en daar is helemaal niks mis mee, als een soort verzameling. Die gaan een weekendje en dan doen ze 2 etappes of ze doen eens een keer 1 etappes. Wij doen het liever een hele hoop achter elkaar. Zodat het een reis wordt, dat je uiteindelijk dan in Maastricht aankomt, in dit geval. En begrijp ik het dan goed als ik u dat hoor en zie uitspreken in de zin van het woord reis, niet alleen een reis van A naar B, maar ook als een beleving? Ja, Onderweg zijn. ik heb al deze vakantie geroepen, het Pieterpad is eigenlijk een soort pelgrimsweg. Nou heet ik ook zo, maar dat is los U heet ervan. Pelgrimsweg? Ik heet Pelgrim. Oh, Dus, nee, echt waar? ja, maar het is een ja, zoiets. Ik denk ook, ik heb wel eens met mensen, regelmatig met mensen gepraat die naar Santiago de Compostela zijn geweest. En wat trekt ze daar nou? Dat is eigenlijk niet die religieuze beweging daar, maar meer Het onderweg zijn. het onderweg zijn en de ontmoetingen. En op het Pieterpad heb je dat ook. Je komt niet gigantisch veel, maar regelmatig mensen tegen. En daar heb je eens een praatje mee. En soms gaat het over het weer. En soms wat dieper, dat wisselt. Maar Maar die praatjes zijn wel leuk. Ja. die horen er voor mij bij. Dat is ook een belevenis. Ja, Dat hoort ja, ook ja, bij de ja, reis. Ja, dat hoort bij de reis. Zijn wij de eerste cameraploeg? Ja. Ja. Ja? Yay! Ik had u trouwens nog geen hand gegeven. Heel onbeleefd. Elias. Waarom? Elias. Heet u Elias? Ja, van voren, hè? Echt waar? Ja. En heet u Pelgrim van Achteren? Ja, hij heet zo, hè? Maar u bent u Ja, getrouwd? getrouwd. Ja. Dus Maar- nou heet ik ook zo. Het klinkt als een... Ja, als een boek, als een epos. Elias Pelgrim. Ja. En wat is uw voornaam, als ik vragen mag? Han. Han Pelgrim. Ja, van Johannes. Als we dan toch Dat zullen we toch moeilijk doen, hè? Maar dat is... Ja, dit is Johannes Pelgrim. Johannes Pelgrim. Ja. Johannes en Elias Pelgrim. Ja. Overweegt u nog om er een reisverhaal van te maken? Nee. Nee?
U houdt ook niks bij op internet of zo? Nee. Dat doen al heel veel mensen, hè? Nee. Ja, Ja. Ja. ook voor de mensen die achterblijven, zodat ze kunnen volgen hoe het de mensen vergaat onderweg. Ja. Maar Ja. er is verder niemand die u hoeft te informeren elke dag of Nee, kinderen of... we hebben een papiertje achtergelaten met overnachtingsadressen bij onze dochter. En Vinden we- ze ons wel als het ja. nodig is. Maar verder, andere mensen die schrijven het op en wij beleven het. Hoe heeft u, hoe heeft u tot dusver geleefd? Geleefd? Ja, Ja, om met u te beginnen. Hoe is uw leven tot nu toe geweest? Ook een reis, ook een beleving? dat is een diepe vraag. Nee, dan kan ik sommige dingen wel, maar de meeste dingen zijn net zo gewoon als dat leven van jou. Oei. Hoe kijkt u terug op uw leven? Als een tevreden mens? Ja, Ja? ja, ik ben over het dat is algemeen belangrijk. toch wel tevreden, ja. En u? Ook wel. Ja? Ja. Hoe lang bent u al samen met 44 Han? jaar. 44 jaar? Gebeuren er dan als je... want je bent nu dag en nacht met elkaar op pad. Ja. Ik En neem dan zijn we toch al 44 jaar. Ja, maar je doet dan ook wel dingen onafhankelijk van elkaar. Je gaat ook wel eens alleen naar de stad. Of, Ja. hè? En nu kom je dan nog andere kanten van elkaar tegen? Nee, dat niet. Maar het is wel, als je met elkaar onderweg bent, heb je meer de tijd om rustig met elkaar wat dingen te overleggen en nog eens rustig wat dingen door te praten en zo. Waar je anders nog wel eens thuis door gestoord wordt, dat er toch weer kinderen aankomen of dat er iets anders is wat je aandacht afleidt. Heb je nu gewoon heel rustig de tijd om samen tot een goed gesprek te komen. Ja. Ja. Maar er hoeft helemaal geen moeilijke gesprekken, maar je hebt wel rustig de tijd voor elkaar. Het Dat is is- letterlijk en figuurlijk dus een pelgrimstocht. Maar is het ook een... hoe zou ik het zeggen? Is het ook een moment van overweging? Hebben jullie alles op een gegeven moment gestopt en zijn jullie op een bankje gaan zitten omdat het gesprek zo interessant was dat je dacht van nu gaan we er even bij zitten? Nee. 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 Als Dat wij kunnen we onderweg ook wel. ja, en als we op een bankje gaan zitten, pakken we een boek erbij. Ja. Dus gaan we zitten lezen. Wat is er mee aan boeken? Een reader, we hebben ieder een reader en dan heb je zoveel boeken op als je wil en dan kan je kiezen wat je wil. Dus hij leest wat meer, denk ik, misschien iets van politieromans en wat meer romans in deze tijd en ik wat meer science fiction en fantasy, vooral fantasy. Dus, Wat is daar zo leuk aan fantasy? Is het een droomwereld waar je in kunt stappen? oh, dat zou goed kunnen. Ja. Er gebeuren gewoon allerlei avonturen en ook reisavonturen. In fantasy gebeuren ook heel vaak reisavonturen. En dat vind ik ook wel boeiend. En u zit meer in de romans. Ja, dingen die meer een relatie met de werkelijkheid hebben, zeg ik. Ja. Is het in het dagelijks leven dan ook zo dat u de met beide benen op de aarde figuur bent in de twee-eenheid en u bent meer de dromer? Oh, dat zou best zo kunnen. Maar ja, je moet elkaar een beetje in evenwicht houden, hè? Ja, dat is de truc toch? Ja, in precies. een relatie, Ja. dat je elkaar aanvult. Ik haal hem zo af en toe, laat ik hem naar boven zweven en hij trekt me zo af en toe weer naar beneden. Dat gaat helemaal goed. Ja, zoals u dat zegt, denk ik dat ook een belangrijke reden is waarom je al 44 jaar met elkaar samen Zou zomaar bent. kunnen. Ja. Heeft de een de ander nou warm moeten maken voor dit verhaal? Of was het een gezamenlijk iets wat zomaar ontstond? Trekken we altijd al. Trekken we heel veel altijd gedaan. al gedaan. Ja, ik heb op een gegeven moment gezegd dat Pieterspad is wel een leuke kapstok. Er zijn zoveel wandeltochten die je kan maken en er is zoveel keus. En dan is het Pieterpad wel iets aardigs om te doen.
ook omdat je het Pieterpad nog verder kan gaan. Hè? Als je in Maastricht bent, hebben we daar de GR5 en die loopt helemaal tot de Middellandse Zee toe. Als je wil. Een stukje verder nog, hè? Ja, Ik zeg ook niet dat het moet gebeuren, maar het kan kan wel, allemaal. als je daar tijd en zin in hebt. Nou, sluimeren er bepaalde ambities? ja, zeker wel. Ja? Ja, we hebben ook al stukjes ervan gedaan. Van Maastricht naar Diekirch zijn we geweest. Dus hebben we van de zomer 2 weken in de Jura, een stukje van de GR5. Dus we hebben al stukken ervan gedaan. Ja. Heb je ook, het zijn ook 2 mooie stukjes, denk Het ik. zijn geweldige Ja. stukken. Zeker waar. En de Vogezen liggen er nog. Dus die lonken nog. Dus, Maar goed, in die zin is Limburg natuurlijk ook, dat is een heel mooi stuk. Dat is, ze zeggen wel eens onverwachte Achterhoek of zoiets, maar dat mag je van Limburg ook wel, voor mij in ieder geval zeggen. Ik weet niet hoe andere mensen daar tegenaan kijken. Maar voor mij, een stukje van Noord-Limburg kende ik al en wist ik dat heel mooi was. Maar ja, het gros, 1 wandeling was wat minder, maar het gros van de wandelingen waren heel geweldig. Ja. Oké. Ja. Nou, mocht u nog een keer door Noord-Limburg komen op deze manier, Ja, dan geef even een seintje. U mag met alle plezier bij mij het kampement opslaan. ja, dan moet je wel een adres een achterlaten. visitekaartje. Ja, maar dat gaan we nu buiten de opname om. Oké. Gaan we dat. Want ik wil jullie natuurlijk wel informeren over het moment waarop we dit gaan uitzenden. Dat is misschien voor jullie ook wel leuk om dit even Ja, dan dat terug is te zeker kijken, leuk. toch? Ja. Ja. Doen we dat als service van het huis. Meneer Pelgrim, mevrouw Pelgrim, Elias en Han, dankjewel. Moeten jullie nog ver vandaag? Kilometer of 8. Oh.